Munitie kan natuurlijk exploderen als er vuur bij komt. In Oostrum gebeurde dat afgelopen week. In de oorlog is hier flink gevochten. Een oude granaat heeft er misschien zelfs voor gezorgd dat de brand is ontstaan. En dan zou het best kunnen zijn dat het toch nog een fosforgranaat is geweest. De oorzaak van de brand? Oorzaak van de brand. Zou kunnen. Dat zou kunnen. Een granaat uit de Tweede Tweede Wereldoorlog. Wereldoorlog. Zou kunnen. Is niet uitgesloten. Nee. Anne Beuving weet wat er in de regio Venray aan oorlogsmunitie in de grond kan zitten. Hij schreef er een boek over. Hij werkte bijna 40 jaar voor de politie en lange tijd als explosievendeskundige. Dat zijn die fosforgranaten. Dat is achter het gemeentehuis in Venray. Maar ook de kleine granaatjes, 2 centimeter kaliber, die kun je ook nog vinden. En die zijn nog, dat is eigenlijk het gevaarlijkste. We komen er misschien nooit achter hoe deze brand is ontstaan. Theorieën zijn er wel. Droogte in de grond kan een oude fosforgranaat ontvlammen. Een brandgranaat met fosfor, als de wand is doorgerot en die is constant in natte grond blijven liggen, is er niks aan de hand. Op het moment dat die gaat drogen, dan krijg je dus zuurstof bij het fosfor en gaat die fikken. Zijn kennis over bommen en granaten in dit gebied kwam goed van pas bij de brandweer. En je hoeft niet bang te zijn, volgens Anne Beuving, om hier straks ook weer te wandelen.